stel je voor, morgen is er een aanslag en zijn film komt daarna en hij stijgt opeens in de peilingen. En er zijn toevallig verkiezingen. Ja, en hij is aan de macht. Nee joh, want kijk, sowieso altijd we weten van radicaal rechts dat ze altijd fragmenteren. Dus ik ga altijd ruzie als ze een beetje groot worden. Want een heleboel groepen, middengroepen, willen helemaal, die steunen die ideeën helemaal niet. Kijk, waarom Fortuyn succesvol was, omdat een derde... Maar na een aanslag misschien weer wel. Na 11 september waren hier veel meer aanvallen op moslims dan in Amerika zelf. Maar waarom, denk je dat het Nederlands volk agressiever is? Of asocialer? Ik denk dat helemaal niet. Ik denk dat hele grote groepen Nederlanders gewoon hele beschaafde mensen zijn die helemaal de wereld van wilden. Ja, maar dat zijn moslims ook. Wat kan ik als moslim doen? Hoe zou ik hiermee moeten omgaan? Vooral ook hetzelfde doen als meneer Wilders, namelijk gewoon zeggen wat jij vindt. Binnen de grens van de wet, dus niet oproepen tot geweld, maar gewoon zeggen, dit vind ik. Ik vind meneer Wilders slechte ideeën hebben, of je kan hem zelfs enge ideeën... Ja, maar als ik niet zo extreem praat, dan luisteren er weinig mensen naar wat ik vind. Nou, dan moet je misschien gaan praten op een manier zoals Wilders doet. Of moeten misschien islamieten een islamitische Wilders zoeken. Als ik als moslim naar een anti-islam demonstratie ga, dan kan ik maar beter undercover gaan. In de moskeeën wordt haat verbreden. Je vergeet dat ze agressief zijn. Ja. De islamitische scholen worden die haat weggegeven. Waarom zou je die haat weggeven in het Vrije Westen? Ja? Kun je dan wachten tot de anderen hebben gesproken? Ondertussen krijgen moslims op alle manieren de kritiek op islam de mond te snoeren. Een beetje boos bent. Let wel op alle manieren. Ziet er boos uit. Bedreigingen. Ja, oké, je mag alles zeggen. Kun je vasthouden? Ja, ga jij nou spreken. Ik heb genoeg van de onverdraagzaamheid in dit land. Genoeg is genoeg. Vol is vol. Dit land is vol met Wilders-stemmers. Te vol. Ik ben Nederlander. En ik ben moslim. En wie daar een probleem mee heeft, moet zelf maar oprotten. Een heel groot deel van het electoraat wat zeg maar sympathie heeft met radicaal rechts ideeën, komt vaak helemaal niet op met verkiezingen. Dus na 2 of 3 verkiezingen zie je dat die mensen denken, nou, het heeft toch geen zin. Wilders zelf heeft wel gezegd, ik ga nooit in de regering zitten. Dus dan gaan mensen 2, 3 keer op hem stemmen, maar hij gaat nooit iets bereiken. Dan lopen mensen op een gegeven moment ook weg, denken ze, ja, kom, ik doe iedere keer stem ik op jou. Jij zit daar lekker in het parlement met een dik salaris en vervolgens gebeurt er niks. Je doet niet wat je zegt. Kan hij hier nog uit? Hij kan toch nooit meer een normaal leven leiden? Hij zit gevangen in wat hij nu doet. Nu hij parlementariërs, leider van een redelijk grote partij, 8, 9 zetels, wordt hij bewaakt. Als hij daarmee stopt, niet meer. Is hij zichzelf kapot aan het maken? Nou, hij is in elk geval zichzelf. Hij heeft in ieder geval in fuik gelopen, volgens mij. Volgens mij is dit niet wat je van je leven wilt. Ik hoef me dus geen zorgen te maken over Wilders, die Nederland zo graag wil beschermen tegen de islamitische veroveringsdrang. Maar welke landen hebben moslims dan veroverd? De laatste 100 jaar. Dat is niet echt veel. Maar welke islamitische landen zijn in diezelfde periode vereerd met een bezoek van westerse legers? Line operator.
Hello. Please listen really carefully, because I don't have a lot of beltechut. Can you connect me with George W. Bush, please? Comment line. No, I'm sorry. This is a comment line. Our phones don't connect to anything. Our people call here and leave a brief message for the president. Okay, I want to leave him a message. Okay, and the message is? The message is that he has to call his troops back out of Iraq directly. Otherwise, there will be consequences. I will make a film about him. And if you want to know who I am, ask Wilders. Ask who? Wilders. Willard? Yes, Wilders. Don't you know Wilders? He's famous all around the world. Can't be too famous. I've never heard of him. Just Google him. Okay? Okay. Well, I'll tell the president that. Okay. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. And there's everywhere.